Sahagana Lalita Sri Visakhanitanscha He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namastute Tapta Kantana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhana Sute Devi Pranamami Haripriya Vanchakalpatarubhasya Kripa Sindhu Vyayevacha Patirana Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namo Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Swami Namine Negricheta Supradita Bhagminam Terasakrutam Prabhupada Gata Prana Naomi Bhakti Charupada Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Paricarine Nirvisheshu Nivari Pasha Jadeshtari. Dit vers is geeft aan, zoals de lichaam, de ziel in dit lichaam voortdurend overgaat van kinderjaren naar jeugd en van jeugd naar ouderdom. Zo gaat ze op het moment van de dood over naar een ander lichaam. Een wijs persoon raakt door zo'n verandering niet verward. Dus hier geeft Krishna het bewijs dat we dit lichaam niet zijn. Wie hoort dit, wie komt voor het eerst in aanraking met deze kennis? Niemand, hè? Iedereen heeft dit boek ooit ook al onder de loep genomen en bestudeerd en gelezen. Oh, jij. En de prabhu zei, moet ik basis houden? Ja, ik begrijp niet zoveel van, daarom. Ik begrijp er nog minder van. Dus dan gaan we, dit is transcendentale wetenschap, daarom begint de Bhagavad Gita ook. Ik zal proberen Krishna bewustzijn in vogelvlucht voor te schotelen. En het ABCD van Krishna bewustzijn. De letterlijke ABCD. Hier bevestigt Krishna dat we dit lichaam niet zijn. We vragen ons af, wie zijn we? Wie ben ik eigenlijk? Wat doe ik hier eigenlijk? Wat is deze materiële natuur? Wat is genot? Wat is geluk? Dus dit kan je ook schrijven. Hè? Dit zijn keywords, de sleutelwoorden tot de werkelijke vragen van het leven. Van wie ben ik? Wat doe ik hier? Waarom denkt hij anders dan mij? En waarom komen we hier eigenlijk? Waarom gaat de ander naar een bar om alcohol te drinken? Waarom gaat een ander naar de patatzaak om een patatje te halen? Noem maar op. Iedereen is op zoek naar één ding. Zelfs die boom en alle dieren naar één ding. Dat is ook het doel van elk levend wezen. Elk levend wezen is op zoek naar één ding. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Is een eeuwige mantra, het heeft geen begin en geen eind. Is niet nieuw of is niet pas gekomen of iets dergelijks. Dit is de mantra die eeuwig is, wordt bevestigd in de geschriften. Dat deze mantra, we kunnen niet voorkomen dat we werden geboren. We kunnen niet voorkomen dat we ziek worden een keer. Elke seconde wordt het lichaam ouder. Elke seconde. Maar jij verandert niet. Dat is dus wat Krishna hier uitlegt. Hij zegt, Kaumaranam, Jauvanam Jara. Van een jong persoon, de ziel die verhuist van die kinderen die hier zijn. Na 10 jaar bestaat het lichaam niet meer. Dat lichaam bestaat niet meer, maar de persoon is hetzelfde. Dat is het lopend bewijs dat je het lichaam niet bent. Als ik je vraag van wie is het haar, ga je zeggen het is van mij. Als ik je vraag van wie is het boek, van wie zijn die kleren, zeg je het is van mij. Zo ben je dus dat haar niet. Heel logisch. Logica is geen taalspel of mathematiek of filosofie. Is pure logica. Als deze kartaal van mij is, kan die kartaal niet zijn. Het bezittelijk voornaamwoord kan nooit het onderwerp zijn. In geen enkele taal is dat zo. Dus daarom is de communicatie ook heel erg helder en waterdicht. Daarom bestuderen we de autoriteit, zoals Prabhupada hier dat ons bevestigt, dat we deze boeken nemen. Waarom? Omdat dit de allerhoogste autoriteit is. We hebben allemaal de autoriteit van een juf moeten aanvaarden op de lagere school. Het 1 plus 1 is 2. Waarom noemen we dit geen 2? Het aantal blijft altijd hetzelfde. Dat we dit 3 noemen of 2 noemen is slechts een afspraak. Maar de absolute grootte blijft hetzelfde. Dus daarom is dit lichaam, we zijn in het lichaam, is van tijdelijke aard. Elke seconde verandert het. Dus wat je bezit, als deze kleren van mij zijn, kan ik deze kleren niet zijn. Zo is heel het lichaam van mij. Dus ben ik dit lichaam niet. Zo logisch is het. Dus daarom, hier bevestigt Krishna, dat kind van 5 jaar is nog steeds, dat kind, de naamgeving voor die persoon,
Maar het lichaam is constant aan het verhuizen. Constant. Hij verwisselt elke seconde worden deze poriën ouder. Deze huid, dit lichaam. Maar die persoon, die is eeuwig. Waarom? Omdat het een integrerend deeltje is van de allerhoogste godspersoon, Krishna. Hij is dus, want de geschriften bevestigen dat voor ons. En dit is de meest autoritaire geschrift van alle universa. Want Krishna spreekt hier persoonlijk. Dus daarom, omdat het lichaam tijdelijk is. En we zijn allemaal op zoek naar genot. We zijn allemaal op zoek naar geluk en happiness, om gelukkig te zijn. En het enige geluk wat je echt gelukkig kan maken, is het chanten van Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Omdat dit de essentie is van bhakti. Bhakti is namelijk de dienst. We strijden allemaal voor het, daarom zei ik dus, prabhu bevestigt dat, dit strijden van het bestaan houdt direct op, zodra je begint met het reciteren van deze Mahamantra. Dit noemt men de Kali Yuga, Hare Krishna Mahamantra, Kali Yuga Dharma. Kali Yuga Dharma is Hare Krishna Mahamantra. Er is geen andere mantra hoger dan dat, of geen andere oplossing. Er is ook een vers, een sloka die dat voor ons bevestigt. Harir Nama, Harir Nama, Harir Nameva Kevalam, Kalau Nasteva, Nasteva, Gatriyanitha. Er is geen ander pad, er is geen andere methode dan het chanten van de namen van Hari. En Hari, daar zien we hem staan, is Krishna zelf met Radharani, zijn innerlijke liefdesenergie. Dus zodra we deze Mahamantra chanten, dan krijgen we echt genot. De rest is geen genot. Al het andere is je ondergang. Al wat niet met Krishna bewustzijn te maken heeft, het klinkt misschien heel erg fanatiek. Helemaal niet fanatiek. Waarom? Omdat al het andere waarmee je bezig bent, is slechts suffering. Slechts lijden. Want zodra iets niet met Krishna te maken heeft, ben je eigenlijk bezig dit lichaam te vertroetelen. Dan wel, we zijn allemaal in een dienende staat. Allemaal, of je nou slaapt of wat je ook doet, je bent in een dienende staat. Ademen zelf is een activiteit. Je bent constant in een handelende staat. En het oorspronkelijke handelen zijn we kwijt. De oorspronkelijke dienst zijn we kwijt. De dienst aan de lotusvoeten van Hari, van Krishna, van Radha Krishna. Dus dat is dit tijdelijk genot in deze materiële wereld. Zijn we dus hier tijdelijk, we zijn gedomineerd door deze materiële energie. En daarom strijden we dus voor een bestaan. En iedereen denkt, vals ego, heeft vals ego. Daarom zijn we dus hier. En we kunnen deze kringloop van geboorte, ziekte, ouderdom en dood, kunnen we direct verbreken. Door deze kennis tot ons te nemen. Daarom begint de Bhagavad Gita ook met Raja Vidya. Raja Vidya, Raja betekent king, koning. En Vidya is knowledge, kennis. The king of all knowledge. De koning in het Nederlands, netjes Nederlands vertaald, dus is dat de koning van alle onderricht. De koning der onderricht. En dat is dit. Dit is Krishna zelf. Daarom is het aan ons de verantwoordelijkheid om deze kennis tot ons te nemen. Kau. Dadai me jai Hiranyakashipu Raksha.
Prabhuji. Gupta Prabhuji is vorige week jarig geweest. Haribol. We gaan 3 keer Haribol zeggen voor hem. Haribol. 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 En dat is Bibu. Bibu. Opstaan Bibu. Haribol. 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 En ander is aan Kees geweest. Hij wordt zo 16. Haribol. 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 We gaan de tijd naartoe. Ja. Ja, heel klaar regelen. Is dat mogelijk? Nou, zo ik niet. Hoe heeft u dat gedaan? Ja, wij waren ook bij hun geven. De andere delen zijn er ook niet. Hij heeft ook gezien hoe Jimmy moet bellen. Maar de eerste keer was het niet zo. En Ja, maar dat is net als spoken. Ik vind het wel. Je blijft dan komen. Oh, heb je Doe alleen maar komen.